Het zorgt ervoor dat hij groter lijkt. Niet helemaal kaal, maar wel netjes bijgehouden. We hebben vorig jaar bijna 1 miljoen omzet gedraaid. En sinds wij bijvoorbeeld op TikTok zijn gelanceerd, is onze omzet verdubbeld. Wij proberen echt wel op het randje te spelen, maar we gaan er nooit overheen. Leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video op 7D2. En als je luistert naar de podcast, ook van harte welkom. Mijn werk onder de gordel. Ja, ik moet er een klein beetje om lachen, maar zometeen hoor je er alles over. Of de beste trimmer voor je kroonjuwelen. De Balzi Man Mower is één van de producten van de jonge ondernemer Nathan Harlaar. En hij is mijn gast. Welkom bij 7D TV. Ja, Nathan, van harte welkom. Dankjewel. Ja, maaiwerk onder de gordel, de beste trimmer voor je kroonjuwelen. Dit vergt wat uitleg. Vertel. Ja, zijn een Europees scheermerk. En we verkopen scheerapparaten. Voor al het maaiwerk onder je gordel en je hele lichaam. voor mannen, hè, specifiek? Ja, of specifiek voor mannen. Oké. Okay. Ja. En dit is hem, hè? Ja. Je hebt hem meegenomen, dankjewel daarvoor. Geen probleem. En wat maakt dit ding anders dan een gemiddeld tondeuze of scheerapparaat? Ja, wat wij eigenlijk gemerkt hebben is dat normale scheermesjes en scheerapparaten, die zijn voornamelijk gericht op je gezichtshaar. Ja. En niet voor je lichaamshaar. En zeker niet voor je ballen. Voor je kroonjuwelen. Ja, ja. En wij hebben, 2 jaar geleden zijn we hiermee begonnen. En hebben wij onderzoek gedaan. Zijn wij in Azië gaan kijken naar leveranciers. Oké. Hebben we heel veel testmodellen ingekocht van Azië naar Nederland. Uh-huh. Uiteindelijk zijn we bij de eerste versie gekomen. Ja. De blade die op het apparaat zit, die is speciaal ontwikkeld voor je lichaam en voor je ballen. Maar betekent dat de vorm, even technisch hoor, maar wat maakt hem zo specifiek dan? Ja, de vorm van het blade, het opzetkopje wat erop zit. Ja. Die meshes die zorgen ervoor dat je je niet snijdt, je balzak niet scheurt. Ja. En dat het haar er gewoon goed vanaf gaat. Ja, het is heel zen. Dit is natuurlijk wel, hoe jong ben je? 22. Dit is natuurlijk wel een onderwerp in de kroeg, of niet? Ja, zeker. Ja. Ja, iedereen moet erom lachen. Ja. Wij proberen eigenlijk een beetje dat taboe te doorbreken. Ja, is het toch nog een beetje, hè? Ja, heel erg. Ja, ja, heel erg. Iedereen maakt er een grapje om. Maar toen ik vroeger bij de voetbal ging douchen, was iedereen kaal. Ja. Zeker mensen van mijn leeftijd. Ja. Iedereen scheert zichzelf. En borsten ook natuurlijk. Want daar is je ook geschikt voor, toch? Ja. Alleen daar is het wat minder uniek product. Ik kan me voorstellen dat je kroonjuwelen, zullen we maar even noemen, dat een heel specifiek terrein is. Ja. En wat we eigenlijk zien, we zien in Amerika, ik ben het bedrijf begonnen met mijn compagnon Ingmar. Ja. Ingmar Bruinsma. En 2 jaar geleden in coronatijd, hij heeft een reisbedrijf en in coronatijd had hij niks meer te doen. Nee. En ik had zelf een ander e-commerce bedrijf. En wij zijn toen met z'n tweeën, ik ken hem van mijn studentenvereniging, dat klikte meteen. En we zijn met z'n tweeën eigenlijk onderzoek gaan doen. En we hebben eigenlijk in Amerika zien we echt een trend van mannen die zich, waarbij het steeds meer de norm wordt dat mannen zich verzorgen. Ja. En dat gaat veel verder dan alleen zeep en andere producten. Ja. Maar dat gaat ook om make-up bijvoorbeeld. Ja. Ik weet zeker dat er over een paar jaar wordt het normaal in Nederland dat mannen make-up. En is dat dan ook meteen, als we een toekomstplan zouden schetsen van jouw ambities, dat je verder gaat dan alleen maar deze, zoals jullie hem ook zo mooi noemen, de man mower? Ja, ja, dit product is relatief gezien makkelijk om te ontwikkelen. Ja. En wij zijn nu al 1,5 jaar bezig met cosmetica en zeep. Mm-hmm. Speciaal ook speciale formules, ook echt voor mannen. Dus mannen hebben een andere huid dan vrouwen. En volgende maand lanceren we 5 nieuwe producten. Dat wordt geproduceerd in Europa. Wij hebben eigenlijk als doel om het op te boksen tegen een Nivea voor men en een Axe. Er zijn eigenlijk geen merken die echt verzorgingsproducten voor mannen verkopen. Of geen coole merken. Nee. Nivea is
ik vind het een saai merk, Axe ook. Ja. Dat was Deo, die gebruikte al mijn vrienden op de middelbare, maar tegenwoordig niet meer. Nee, dus er is een gapend gat in die markt en een groeimarkt. Ja, want ik las ook al de snoutscraper. Ja. Wat is dat voor een ding? Dat is een apparaat voor je neushaar. Ja. En daarmee proberen we een wat oudere doelgroep te bereiken. Ja. Waar het een probleem begint te worden. Waar het probleem begint. Dank ik heb er nog geen last van. Nee, ik wel. Ja. Ja. En wij proberen eigenlijk... niemand moet meer om het merk heen kunnen. Dus wij willen elk product aanbieden... die een man nodig heeft. Of een product waarvan een man nog niet weet dat hij het nodig heeft. Ja. En we zijn nu deze maand bezig met funding. Om die groei ook te versnellen. Ja, daar wil ik zo meteen op door. Hè? Want je vertelde het als een heel echt een bedrijf. En je hebt productontwikkeling gedaan. Ondertussen bij 22 jaar en kom je net kijken, zeg maar even. Ja. Dus daar wil ik meer over weten. Want studeerde jij of werkte je? Of wat deed je hiervoor? Ja, ik heb op de UvA gezeten. Ja. Bedrijfskunde. Okay. En dat heb ik niet lang volgehouden. Dat komt gewoon omdat het voor mij niet werkt. Dus ik ben... Waarom niet? Ja, ik heb een lage aandachtspanne. En als ik iets leuk vind, dan ga ik er echt voor. En dan ga ik er echt heel hard voor. Maar als het te langdradig is, dan werkt dat niet voor mij. Mm. Dus ik ben daar na verloop van tijd mee gestopt. En toen ben ik gaan werken in de bouw. En toen heb ik het hele jaar heel veel uren gemaakt. En in de avonduren ben ik gaan onderzoeken. Wat wil ik? En toen ben ik een slaapmerk begonnen. Verzwaringsdekens. En een sieradenmerk. En die heb ik nu alle twee verkocht. En toen kwam corona en toen ben ik hiermee begonnen. Maar verkocht klinkt als ik heb miljoen op de bank, maar zo groot zal het niet zijn. Nee, zeker niet. Maar het gaf je wel een zekere funding om dit te starten. Ja, nou, ik moest mijn bedrijf ook noodzakelijk verkopen. Het ging niet goed. Het ging niet goed. Okay. Ik heb bepaalde... Maar wie koopt dan een bedrijf dat niet goed gaat? Nou, ik heb bepaalde boekhoudtechnische fouten gemaakt, zeg maar. En een combinatie van factoren. Heel veel van geleerd. Ja. Maar uiteindelijk kunnen verkopen en zonder heel veel schuld. Ja, ja. Je bent er vanaf geraakt zonder dat je in de schulden raakt. Maar hier zit wel een les in. Want er zijn natuurlijk superveel jonge ondernemers of tenminste jonge gasten die willen gaan ondernemen en meiden. Wat is de belangrijkste les die je hieruit getrokken hebt dan? Ja, je moet mensen geloven en vertrouwen. Maar je moet altijd zelf de controle houden. Ja. Zelf de regie in handen houden. Want ik ben verkeerd geadviseerd door een boekhouder om van eenmanszaak naar BV te gaan. Ja, dat is fout gegaan. Okay. Dat is op zich geen verkeerde stap, toch? Maar wat is daar fout gegaan dan? Lang verhaal. Ik ben nog bezig met juristen ook om dat op te lossen. Okay. En dat is gelukkig nu allemaal zo goed als afgerond. Okay. Maar dat zorgde er wel voor dat ik mijn bedrijf ook moest verkopen. Ja. En ik heb geleerd dat focus gewoon heel erg belangrijk is. Dus ik wilde heel veel dingen tegelijk doen. Een sieradenmerk, een slaapmerk. En ja, nu is het alle tijd in alle ballen, alle ballen, alle ballen, alle ballen op balzie. Ja. Dus al best wel een paar keer je kop goed gestoten. Ja. Maar heb het dan over potentieel veel schade, zeg maar juridisch gezien grote shit? Nee, of veel, nee het was allemaal nog op kleine schaal, relatief kleine schaal. En daarom ben ik ook zo blij dat ik dat al gehad heb, op deze leeftijd al. Want voor mij is het alleen maar... Ik heb zeg maar ook een aanslag gekregen van de Belastingdienst. Ja, ja. En die hebben gewoon op kantoor gehangen. Zo van, ja. Dat is de laatste keer. Kijken dat naar ding, en leer ervan. Ja. Ach, wat grappig. Die heb je ingelijst. Ja. Hoe loopt verkoop? Op dit moment loopt het via allemaal kanalen online. Ja. Via eigenlijk alle kanalen die je kan bedenken. Het doel van het merk is om de allergrootste te worden. Dus iedereen moet niet meer om ons heen kunnen. Mm-hmm. Dus wij sturen nu echt op omzet. Zodat wij meer volume, meer tractie kunnen krijgen. Ja. En sinds wij bijvoorbeeld op TikTok zijn gelanceerd, is onze omzet verdubbeld. Mijn compagnon, die is wat ouder, 32, die zei, moeten we niet mee beginnen? En ik merk dat veel oudere ondernemers dat misschien hebben. Omdat er alleen maar kleine kinderen op zitten, maar dat is echt niet het geval. Nee, er zit heel wat doelgroep voor de manmower, denk ik. Ja, ja, ja. Nee, want wat is je doelgroep? Is dat alle mannen van jong naar oud? Wij focussen ons nu echt wel op de wat jongere doelgroep. Slim is, ja. Omdat
ja, bij mij, bij de voetbal bijvoorbeeld, was iedereen kaal. En de oudere generatie is er nog niet mee bezig. Maar wij proberen wel met marketingcampagnes ook juist de oudere generatie aan het scheren te krijgen. Ja. Ja. Want wat is het nut van scheren? Nou, het zorgt ervoor dat hij groter lijkt, ten eerste. Geweldig, ja. Dus dat is... veel mensen vinden het hygiënischer. Er zijn onderzoeken gedaan dat 80% van de vrouwen het ook waardeert. Ja. Niet helemaal kaal, maar wel netjes bijgehouden. Ja, ja, ja. Ik vind dat dan behoorlijk wat argumenten. Ja. Ja. Wat heb je geleerd? Want uit die dingen worden gemaakt ergens in Azië of China. Ja, of China. Wat heb je daar in dat soort trajecten? Want daar hoor je natuurlijk ook best wel eens Indianenverhalen over. Hè? Over onbetrouwbare leveranciers. Of, hoe heb je dat aangepakt? Want je hebt natuurlijk geen jarenlange ervaring in dat gebied. Nee, dat is echt met vallen en opstaan gebeurd. En zorgen dat je heel duidelijk bent in je communicatie. Maar ook weer niet te direct. Dus wij zijn in Nederland heel direct. En ik heb af en toe best wel, als ik teruglees, dat ik echt wel wat liever had kunnen brengen. Ja, ja. En ook wel, ik ben ook al een paar keer echt op mijn bek gegaan, waarbij de dingen niet goed zijn gegaan. Waardoor de productie opnieuw moest. Maar ik heb het geluk gehad dat bij mijn vorige bedrijven, waar ik ook in Azië inkocht, dat ik die fouten daar al gemaakt heb. En we hebben ook heel bewust de keuze gemaakt om cosmetica en zeep in Europa te ontwikkelen. Mm-hmm. Ook als we kijken naar de Taiwan-crisis. Maar ook verhalen die je hoort over cosmetica die uit China komt en in Nederlandse grote retailwinkels verkocht wordt. Maar dat het toch niet veilig blijkt te zijn. Mm-hmm. Willen we dat echt in Europa maken. Hey, kun jij iets over omzet en resultaten al zeggen? We hebben vorig jaar bijna 1 miljoen omzet gedraaid. En dit jaar verwachten we daar nog iets boven te komen, denk ik. Mm. Wat het bij ons gewoon zo... Het is bij ons... elke euro die we verdienen gaat terug in het bedrijf. Ja. Het is een hele cashflow-intensieve... Ja. En alles gaat in voorraad. Ja. Dus ik heb ook afgelopen 1,5 jaar... heb ik toen ook nog een tijd geleefd van Duo. Zeg maar. Het is echt elke euro omdraaien. Mijn Duo heeft nog een beetje mee gefinancierd. Ja. Is ook een risico, hè? Dat op een gegeven moment moet je als ondernemer ook gewoon je salaris kunnen betalen, toch? Ja, inmiddels kan dat. Maar met 1 miljoen omzet, want hoeveel heb je mensen in dienst al? Ja, we zitten met 4 op kantoor. Oké. Okay. En 4 part-time freelancers. Oké. Okay, die een marketing doen. Ook een belangrijk onderdeel als het gaat om ondernemerschap is de. Je hebt een partner, zeg je? Hoe heet die? Ingmar Bruinsma. Ingmar, ja. Ingmar Bruinsma. Hoe hebben jullie. Jullie zijn dit samen gaan doen. Ik kan me voorstellen, dan zit je s'avonds in de kroeg of weet ik veel waar. Hey, gaaf, gaan we doen, blablabla, 50-50 en dan zien we wel. Hebben jullie dat ook zo afgesproken? Ja, zeker. Oké, okay. En dat klopt ook nog steeds? Ja. Want dat hoor je ook wel eens, hè? Hebben jullie dingen afgesproken met z'n tweeën van oké, stel we worden heel erg groot en er gebeurt dit en jij wil wat anders doen en je wil eruit. Want dat hoor je vaak, hè? Dus het gaat goed, jullie groeien. Nou, 1 miljoen omzet is al niet niks. Straks draai je 5 miljoen omzet en Ingmar die zegt van ik heb er niet zo'n zin meer in, ik wil eruit. En dan komt er een bedrijfswaardering die hij zo hoog mogelijk wil hebben, jij zo laag mogelijk en er komt shit en je krijgt ruzie en de hele ding. Heb je het erover gehad? Ja, zeker. We hebben dat niet in het begin gedaan. Maar nu we ook met funding bezig zijn, zijn we daar nu mee bezig. En ja, ik ben van mening dat je dat soort dingen altijd voorkomt door gewoon hele duidelijke, heldere afspraken te maken. Op papier ook? Op papier, ja. Okay. Dus daar zijn we nu ook mee bezig toevallig, deze week. Want die funding, hoe ga je die vormgeven? Is dat gewoon een banklening? Of is het een private equity die gaat instappen? Of zijn het angels? Of? We zijn op dit moment op zoek naar echt partijen met kennis. Dus wij willen partijen die ons echt gaan helpen om het merk in heel Europa op te schalen. Dus wij moeten mensen vinden die dat al een keer gedaan hebben. Dus ja, we zijn nu veel mensen aan het benaderen en we hebben iemand die ons daarbij helpt. Spannend. Ja. Als je hem nu zou schetsen hoe jullie nu je marketing doen? Ja, wij geven ook op TikTok nu, hebben we dat recent kanaal geopend. Geven wij tips over het scheren. Wij geven interviews op straat. Waarbij we vragen aan mensen, hoe scheer jij je ballen? Het
het begint echt bij content. Dus wil je je merk online zichtbaar krijgen, begint het bij content, videocontent. Mm-hmm. Dat is waar mensen nu hetzelfde wat jij afgelopen 10 jaar hebt gedaan. Ja. Daar begint het bij. En zo kennen mensen je. En door in het begin waarde te leveren, gaan mensen het merk vertrouwen. En daarna kun je ze zeg maar upsellen. Maar dat is waarschijnlijk, dan moet ik niet denken aan hele serieuze instructievideo's, maar dan zit het ook op de lijn van zeg maar TikTok, humor, ja. Snappy content. Hoe doe je productdemo's? Mag je zomaar op TikTok ook echt een balzak laten zien die geschoren wordt? Dat schiet me nu in één keer te binnen. Hoe doe je dat? Nee, we hebben er in het verleden ook wel last van gehad. We hebben video's gemaakt met komkommers en zo. En ja, bijvoorbeeld Facebook is echt... Het is een Amerikaans bedrijf. En die zijn heel ijdel. Ja. En dat mag eigenlijk... TikTok zit ook een landje achter wat niet al te soepel is als je niet oppast. Maar dus dat doe je, hoe doe je dat dan? Ja, daar zijn we dus echt wel... In het begin zijn we echt wel op ons bek gegaan daarmee. Ja. En nu proberen we daar heel erg goed naar te kijken. Door... Wij proberen echt wel op het randje te spelen, maar we gaan er nooit overheen. Interessant, Nathan. Wat zijn je belangrijkste challenges als je s'avonds in je bedje ligt met je kale zak? Sorry, grapje. Maar wat zijn dan dingen... Of ben je niet zo'n zorgenkind? Ik kan me voorstellen, als ik naar mezelf kijk en ik als ondernemer in het verleden... en je groeide en denk je, personeel, moeilijk. Maar heb je dingen waar jij wakker van ligt, symbolisch? Of waar je zoiets hebt van, dat vind ik lastig? Nee, je staat altijd aan. En wat het bij ons, als je het goed doet, staat er geen geld op de rekening. Of als je hard groeit, staat er geen geld op de rekening. Dus het is eigenlijk een continue... Want al het geld wat er binnenkomt, wordt meteen weer in de handel gestopt. Ja, het is eigenlijk een continue strijd. Elke maand kunnen we de voorraad op tijd binnenkrijgen. In Azië gaan ze nu dicht door COVID. Kunnen wij de omzetkanalen door laten gaan. Ja. En wij hebben continu een strijd tussen marketingkanalen opschalen en voorraad binnenkrijgen. Ja. Dus zijn we uitverkocht. Dat is kut. Ja. Ja, en daar lig ik wel eens wakker van. Maar ja, dat hoort er ook een beetje bij. En ik heb een aantal tegenslagen nu al gehad, waardoor het ook makkelijker wordt om... Om daarmee om te gaan. Ja. En dus betekent een stukje funding misschien ook al dat je wat reserve hebt, waardoor je inderdaad eens wat voorraad kan aangaan en dat je niet continu op het randje hoeft te zitten. Nee, ja, en schaalvoordelen. Ja. En we merken gewoon, we moeten gas terugnemen. En dat is heel erg frustrerend, want je weet gewoon, je kan eigenlijk relatief makkelijk, kan je harder. Maar... Nou, dat is echt, als ondernemer is dat echt erg. Ja. De handel die ligt er, maar je hebt de spullen niet om het te verkopen. Nee. Nee, we zijn echt met eigen geld begonnen. Elke keer verdubbelen. Ja. Ja. En. Hey, leuk verhaal, Nathan. Dankjewel. En fijn dat je mijn gast was. Ik ga jullie in de gaten houden. En heel veel succes met ondernemen. Want uiteindelijk is dat natuurlijk wel het leukste. Allerleukste, ja. Dank dat je mijn gast was. Dankjewel. En dankjewel voor het kijken naar weer een tof ondernemersverhaal hier op CVD2. Heb je geluisterd naar de podcast? Ook dankjewel voor het luisteren. En op beide kanalen geldt, als je meer van dit soort gesprekken wil zien, volg ons, wordt enorm gewaardeerd. Dankjewel voor nu. Hoi. We'll be right back.